En wat doet die mensen dan weer? Die brengt nog even een voetbalplaatje uit. Ik had al een keer of 3 een nummertje toegespeeld gekregen en het was het niet. Dus ik zat op een gegeven moment van, ja, wat moet ik er nou mee, weet je wel. En toen kreeg ik eigenlijk het laatste week, zeg maar 2 weken geleden, kreeg ik een nummer aangeboden. En ja, dat ging heel snel natuurlijk. En ik vond het nummer zo kinky, zo ja, up-to-date. Ik zeg, nou, dat wil ik graag opnemen. Alleen ja, dan is het zo kort tijd allemaal. Dus dat is erg jammer. Ik had graag nog een week of 2, 3 ervoor eigenlijk meer tijd gehad. Want we hebben heel weinig tijd gehad om een echte cd te gaan drukken. En voor de videoclip zijn we nu bezig. Maar het heeft ook een beetje te maken met hoe het verloop gaat van de cd natuurlijk. Hoe schat je eigenlijk de kansen voor Nederland zelf alleen als ja, toch de kroegbaas van Nederland? Nou, ja, ik heb er toch een gevoel bij, een heel dubbel gevoel. Je weet natuurlijk met Nederland is het zo, die moet altijd in een wedstrijd groeien. Maar ik vind het nog niet zo dat ik zeg van nou, hun maken echt een kans om echt helemaal erin te groeien. Ik heb nog niet het vertrouwen gezien. Normaal gesproken als je dan een voorwedstrijd ziet, dan zie je potenties, dan denk je bij eigenlijk van nou, dit heeft, als ze een beetje op elkaar ingespeeld raken, dan gaat het wel lukken. Maar ik miste hier nog wel een beetje, en vooral in de achterhoede. Ik vind het een beetje, ja, ieletjes. Maar als je die potentie mist, hè, dan kan ik me te voorstellen dat je denkt van ja, die single uitbrengen, dat heeft geen zin, want dat kost meer dan het oplevert. Ja, maar dit kwam op mijn pad en ik kan het ook laten liggen, maar dat nummer kan ik nooit meer gebruiken als we naar Qatar gaan of zo, of naar Rusland. Dan wordt het helemaal niks natuurlijk. Dan moet ik het aanpassen op zijn, ja, in de Koranstijl, maar dat is het nummer niet voor geschikt. Dus ik vond het zonde om dat nummer te laten liggen en ik denk ja, als ik het niet doe, doet een ander het. En je weet nooit hoe het balletje rolt.